Goedemiddag allemaal, leuk dat u allemaal kijkt. We zijn met z'n allen 2 dagen in Groningen en het is geweldig om in deze fantastische provincie te gast te zijn. Een van de meest inspirerende dingen die ik kan doen, die ik mag doen deze 2 dagen, is te horen hoe Groningen vorm wil geven aan de toekomst, ook op het gebied van innovatie en werkgelegenheid. Vandaag ben ik bij ondernemers en bij bestuurders om te horen hoe het verder gaat met de energietransitie. Of zoals men hier zegt en mij uitlegt, de industrietransitie. Hoe gaan we nou van de industrie van vandaag naar de industrie van morgen? En morgenochtend dan ga ik samen met Patrick op bezoek om te kijken hoe het verder moet met de werkgelegenheid. Voor iedereen, maar juist ook voor mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. In Groningen zijn we op dit moment bezig met wat wel gezegd wordt, de energietransitie, maar dat is eigenlijk een industrietransitie. Energie als groene grondstof voor onze chemische processen en daarmee voor onze maakindustrie. Dat gecombineerd met robotisering, met zelflerende productieprocessen waarin fouten direct gecorrigeerd worden, met het stabiliseren van onze energiesystemen, zorgt ervoor dat we uiteindelijk werkgelegenheid in Nederland kunnen houden en dat we echt vanuit de maakindustrie de mensen in Nederland ook naar de toekomst toe duurzaam perspectief kunnen bieden. Ik ben hier nu net geweest samen met Wopke Hoekstra. Wat is hier aan de hand? Dit is de verbinding. En hier wordt op een bedrijfsmatige manier gewerkt. Door mensen die doof of slechthorend zijn. Dat is hoe je het doet. En zorgen dat er geld verdiend wordt. En zorgen dat mensen met een beperking gewoon aan het werk zijn. En onderdeel zijn van onze samenleving. We zijn aan het einde gekomen van de werkbezoeken. Het was ongelooflijk inspirerend. Gisteren bij de ondernemers en vandaag bij de verbinding, waar mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, met een beperking, keihard aan het werk zijn. Wat ik geweldig vond hier is de afgelopen dagen is hoe iedereen in Groningen bezig is met de toekomst. Verantwoordelijkheid nemen voor jezelf en daarnaast waar dat kan verantwoordelijkheid nemen voor elkaar en er samen keihard met optimisme tegenaan gaan. Zo moet het.